I want to welcome everybody. Ik wil iedereen welkom heten. This is the last presentation from this short camp meeting. Dit is de laatste presentatie van deze korte campmeeting. Let's open with a word of prayer. Laten we beginnen met een woord van gebed. Dear God, we thank you. Lieve God, we danken u. For many of us, this is the sacred Sabbath day. Voor velen van ons is dit de heilige Sabbatdag. For some of us, we have entered into a new week. Maar sommigen van ons zijn al aan een nieuwe week begonnen. As we consider the new experience that awaits us, Als we nadenken over de nieuwe ervaring die op ons wacht, we want to ask for your guidance and your wisdom. dan willen we u vragen om uw leiding en uw wijsheid. We recognize that there are many things that we have yet to learn. We zien in dat we nog vele dingen hebben die we nog moeten leren. But it's only through the structures and the lines that you have given to us Maar het is alleen door de structuren en de lijnen die u ons hebt gegeven and the confidence that we can have in your messengers en het vertrouwen dat we kunnen hebben in uw boodschappers, that we can safely navigate through this perilous time. dat we veilig kunnen navigeren door deze verlammende We tijd, pray for your guidance and your deze moeilijke protection. tijd. We bidden voor uw leiding In Jesus' en name, uw bescherming. In Jezus' naam. Amen. So I want to thank you for joining us. Ik wil jullie bedanken dat jullie erbij zijn. This is part 2 of this weekend study. Dit is het tweede deel van deze studie dit weekend. And we're discussing Acts 27. En we hebben het over Handelingen 27. In yesterday's presentation, In de presentatie van gisteren I spoke about 2 Old Testament stories heb ik het over 2 verhalen uit het Oude Testament gehad. the story of Elijah and the story of Hezekiah. Het verhaal van Elia en het verhaal van Hiskia. I didn't give the Bible references. Ik heb niet verteld waar dat precies in de Bijbel staat. The story of Elijah begins at the end of 1 Kings chapter 18. Het begin van het verhaal van Elia begint aan het einde van 1 Koningen 18. And the main story is in chapter 19. En het verhaal is eigenlijk in hoofdstuk 19. And the second story I gave, Hezekiah, En het tweede verhaal over Hiskia. this story is found in 2 Chronicles Dit staat opgeschreven in 2 Kronieken, chapter 29 and 30. in hoofdstuk 29 en 30. These are familiar stories to us. Dit zijn hele bekende verhalen voor ons. And as I said in the past, we used to study and present on these chapters in a lot of detail. En in het verleden hebben we in veel detail over deze hoofdstukken presentaties gedaan. I intimated the following point yesterday, En ik heb het volgende punt gisteren erbij but I want to ingenomen. reinforce it now. En ik wil het nu meer kracht bijzetten, dit punt.
I know week by week there are tens of studies that happen all across the world. Ik weet dat er week na week tientallen studies worden gegeven over de hele wereld, verspreid. A few of them are public, but most of them are going to be local private studies. Sommige zijn toegankelijk voor het publiek, maar vele zijn lokaal privé-studies. I don't have factual information. Dus ik heb geen feitelijke informatie. But I do have a sense, a feel of what's happening in the movement. Maar ik heb wel een gevoel van wat er gebeurt in de beweging. And I believe that many of those old studies that were done. En ik geloof dat vele van de oude studies die gedaan zijn. Pre-Midnight Cry. Voor de middernachtsroep. Have been left by the wayside. Die zijn eigenlijk een beetje aan de kant gezet. And they're no longer spoken about or taught. En daar wordt niet langer meer over gesproken of geleerd. And I understand why. En ik begrijp waarom. So this is not a critique. Dus dit is geen kritiek. But what I want to suggest. Maar wat ik wil voorstellen. First of all, that the core information in those studies of old was correct. Ten eerste dat de kern van wat er in die studies werd verteld correct was. The symbology and what they meant, I think, is still valid for us today. Het symbool en wat ze betekenden is nog steeds van toepassing voor ons vandaag. I'm certain that many of the applications that we made in the past are incorrect. Maar ik ben ook zeker ervan dat vele van de toepassingen die we in het verleden hebben gemaakt niet juist waren. And I explained why yesterday. En ik heb gisteren uitgelegd waarom dat zo is. It's because in the past. Het is omdat in het verleden. Because in the past we had a mindset of understanding things literally. Dat is omdat we in het verleden een mindset hadden dat we dingen letterlijk begrepen. And in our maturity, we have learned that was incorrect. En in het volwassen worden hebben we geleerd dat dat niet juist was. Some of the applications that we were making were wrong. Dus het is waar, sommige van de toepassingen die we eruit haalden, van maakten, But that does not fout. negate the validity of those studies, in my opinion. Maar dat haalt niet dat het geen waarde meer heeft, die studies, dat haalt het niet weg. So the reason I'm mentioning this. De reden dat ik dit noem. Is because we're in a history at the moment that's pre-Sunday law. We zitten in een tijd nu dat voor de zondagswet is. Borrowing a phrase from the Spirit of Prophecy. En als ik een zin uit de geest der profetie leen. We're in the history of the agitation of the Sunday law. We zijn in de geschiedenis van de agitatie tot aan de zondagwet. And I'm going to put an A here for agitation. En ik ga hier een A neerzetten voor agitatie. So the word agitation means to speak about in an excited and a vigorous fashion. Zo, agitatie betekent eigenlijk dat je daarover spreekt in een beroerende, opschuddende manier. Dus het betekent eigenlijk een soort van schudding die er plaatsvindt. Shaken is a story. En wat er eigenlijk wordt heen en weer wordt geschud is Something een that's verhaal. happening in society. Iets wat er gebeurt in de wereld. And it's, according to Ellen White, a prediction of what's about to happen in the future. En het is volgens Ellen White een voorspelling van wat er gaat gebeuren in de toekomst. The agitation of the Sunday law
is before the Sunday law. De agitatie over de zondagswet is voor de zondagswet. And Tevoren. what the people of God are able to do En wat het volk van God in staat is te doen. and I'm defining the people of God in its broadest sense. En ik definieer het volk van God in zijn breedste zin. According to the symbology on the board, it would be priests, Levites, and Nethinims. Volgens de symboliek op het bord zou dat zijn priesters, levieten en tempeldienaren. But several years ago, I did a study Maar enkele jaren geleden heb ik een studie gedaan. that was based upon a passage from the Great Controversy, Die gebaseerd was op een passage uit het Grote Conflict. where I laid out what I think is an important logic Waar ik uitlegde waarvan ik vind dat het een belangrijke logisch iets is. The theme of the study was degrees of inspiration. Het thema van de studie was gradatie van inspiratie. Different qualities of inspiration. Verschillende kwaliteiten van inspiratie. But the focus or the conclusion of that study Maar de focus of de conclusie van deze studie, simply put, for the point that I want to make now, om het simpel te zeggen voor het punt dat ik nu wil maken, is that there were two types of prophets. dat er 2 soorten profeten waren. The first type we'll say is us, En de eerste type zijn wij. the stone of Daniel 2. De steen van Daniel 2. The 144,000. De 144.000. The second group, De tweede groep is, second group of prophets, de tweede groep profeten, are journalists. zijn journalisten. Those who read the news Degene die het nieuws lezen. and when I say the news, I mean the events that are transpiring in front of them. En als ik het nieuws zeg, dan bedoel ik de gebeurtenissen die voor hun ogen zich afspelen. Because that's what the news is. It's a factual event that's happening that gets reported on. Want dat is wat het nieuws is. Het is eigenlijk een echte gebeurtenis die zich afspeelt, waarover verslag wordt gedaan. When they report on that event, En als ze verslag uitdoen over die gebeurtenis, we call that news. dan noemen we dat nieuws. And what many journalists can see, En wat vele journalisten kunnen zien, especially those journalists that focus on opinions. en vooral die journalisten die zich focussen op meningen. Now, in my opinion, there's a difference between a news journalist and an opinion columnist. They used to call it columnists. Want naar mijn mening is er een verschil tussen een nieuwsjournalist en een mening columnist. Die columns schrijft. So for translators, the word columnist is developed from a newspaper where they would have a column on a certain page. Het gaat dus, een columnist is iemand die een bepaald stuk schrijft in een krant, een column. So I want to suggest that journalists and us are in step with one another. En ik wil eigenlijk suggereren dat de journalisten en wij op hetzelfde pad gaan. Both prophets. Want we zijn beide profeten. And the agitation in the public sphere is not done by us, it's done by journalists. En de agitatie in de publieke sfeer, die wordt niet door ons gedaan, maar door journalisten. And that was the point of that study, to demonstrate that. En dat was het punt van die studie, om dat te laten zien.
So we're in the time of the agitation of the Sunday law. We know it's about to occur. We zitten dus in de tijdsperiode van de agitatie van de zondagswet. Dus we weten dat het voor de deur staat. Because of the events or the news that is occurring today. Door alle gebeurtenissen, oftewel het nieuws dat vandaag gebeurt. And the fact that we know that now, En het feit dat we dat nu weten, the fact that we know what the Sunday law will look like because we can see it being fulfilled today. het feit dat we weten wat de zondagswet zal zijn, omdat we zien hoe het zich vervult vandaag de dag. Like everyone else, we hear the subject being agitated in the world. Dan is het zo dat net als iedereen, wij horen dat er steeds meer agitatie rondom dit onderwerp ontstaat in de wereld. At the same time that we're agitating it in the movement. Op hetzelfde moment dat wij het agiteren, oftewel beroeren in de wereld. Agitation in de beweging. doesn't mean that they are encouraging or making it happen. It's the reporting of it that we're discussing. En agitatie betekent dus niet dat wij ervoor zorgen dat het gebeurt. Het gebeurt en we berichten erover. Because we know that another way to look at the agitation is that it's occurring before our eyes. The subject is being discussed. Want een andere manier om te kijken naar de agitatie is dat we het zien gebeuren allemaal voor onze ogen. Er wordt over The gesproken. only meaningful place that discussion happens is on a political level. En de enige plek waar dit van betekenis is dat deze discussie gebeurt, is op een politiek On a niveau. cultural level. Op een cultureel niveau. And on an economic level. En op een economisch niveau. But all of those elements come together in politics. Maar al deze elementen komen samen in de politiek. And that's why there is such a focus on our present studies about politics. En daarom is er zo'n grote focus in onze tegenwoordige studies op politiek. It should be obvious to each of us. Het moet ons duidelijk zijn allemaal. That you're not going to be able to go to the Bible and Spirit of Prophecy to understand the details of politics today. Dat we niet naar de geest der profetie of de Bijbel kunnen gaan om de details van de politiek vandaag de dag te kunnen begrijpen. Let me say it another way. Laat het me op een andere manier zeggen. The only way we can recognize the agitation of the Sunday law and talk about it, shout about it. De enige manier waarop we de agitatie van de zondagswet kunnen zien en erover kunnen praten, kunnen schreeuwen. Give a cry here. Dat we echt een roep geven hier zo. Is by understanding what's happening in the world. Is door te begrijpen wat er gebeurt in de wereld. The problem is inspired statements that are centuries old. En het probleem is dat geïnspireerde citaten die eeuwen oud zijn, are not effective tools in understanding the global and political dynamics that are happening. dat niet een effectief gereedschap is om de politieke en globale dynamiek die er vandaag plaatsvindt They're very uit te kunnen leggen. crude and blunt instruments. They're not precise. Deze instrumenten zijn heel erg grof, ze zijn niet precies. It's like using a meat cleaver or a scalpel. Het is alsof je een vleesmes of een scalpel gebruikt. So there's a cleaver which chops meat and there's a scalpel that delicately cuts it. It's what surgeons use. Dus er is een hakmes wat gewoon het vlees in stukken snijdt, of een scalpel die een chirurg gebruikt en heel precies kan snijden. That's why there is so much focus in the movements, presentations and studies on politics. En dat is de reden waarom er in de studies van de beweging zoveel focus is op de politiek. We're in a time period that if you want to understand what's really happening, We zitten in een tijdsperiode dat als je echt wilt begrijpen wat er gebeurt, you're forced to turn to
I'm going to call it those external prophets. Dan ben je gedwongen om, zoals ik ze noem, te gaan naar de externe Both those who profeten. report on the news and those who give opinions. Zij die het nieuws verslaan, dus een verslag van doen, en Of course, we need to be die de careful meningen daarover when geven. we're reading and discussing opinion pieces compared to news. En natuurlijk moeten we voorzichtig doen als we de mening van iemand lezen in vergelijking met gewoon het verslag they're van not the het same. nieuws. Want dat is niet hetzelfde. So that's a brief explanation of why we focus so much on politics and news articles. Dat is dus een korte verklaring waarom we zoveel met politiek bezig zijn en nieuwsberichten. This is not meant to be a rebuke, but it's an observation. En dit moet dus niet kritiek zijn, maar het is een observatie. Back in the day, in previous history, In het verleden people didn't borrow Bibles from one another. leenden mensen geen Bijbels van elkaar. Everybody possessed their own Bible. It was precious to them. Iedereen had zijn eigen Bijbel en het was heel waardevol voor diegene. People would save to get the best Bible that they could. Mensen die zouden zelfs sparen zodat ze de beste Bijbel konden kopen die er was. And everybody made an effort to put those Bibles on their phone and on their computers. En iedereen deed veel moeite om die Bijbels op hun telefoon en op hun computers te zetten. But today, Maar vandaag de dag, when we have a different source of truth, als we een andere bron van we'll call it waarheid hebben, newspapers, en we noemen dat de kranten, people don't recognize the value of them. dan zien mensen de waarde daarvan niet in. People are reticent to pay subscriptions to have access to them. En we willen geen geld betalen om lid te worden van die kranten, zodat we er toegang toe hebben. They don't understand the point of reading articles and subscribing to quality journalism. Ze zien er geen waarde van in om abonnementen te hebben en daardoor toegang te hebben tot de kranten. And to me, it's an indication that people are not aware that we are in the agitation of the Sunday law. En voor mij is dat een teken dat mensen niet weten dat we in de agitatie van de zondagswet leven. They may have an intellectual assent to that, but they don't understand the implications. Misschien weten ze het intellectueel gezien wel, maar ze snappen de implicaties daarvan niet. It should not come as any surprise to you Het zou geen verrassing moeten zijn that after the midnight cry, the agitation, dat er na de middernachtsroep, de agitatie, what did Elder Tess do? wat heeft Ouderling Tess toen gedaan? She immediately began doing Vesper studies. Ze begon meteen vesperstudies te doen. And I'm not saying this to tell anybody off. En ik zeg dit niet om iemand schuldig te laten voelen. But it's the same criticism that I used to hear in the past. Maar het is dezelfde kritiek die ik in het verleden hoorde. You open your Bible and people say, this is too complicated, I don't understand. Je opende de Bijbel en mensen zeggen, dit is te ingewikkeld, ik begrijp het niet. Elder Tess opens a news article and people say, this is too complicated, I don't understand. En Ouderling Tess die opent een nieuwsartikel en mensen zeggen, dit is te ingewikkeld, ik begrijp het niet. In our maturity, In onze volwassenheid we need to understand where to seek for truth. moeten we begrijpen waar we waarheid kunnen vinden. I'm not saying that the Washington Post has replaced the Bible, En ik zeg hiermee niet dat de Washington Post de Bijbel heeft vervangen. but without the New York Times, you cannot navigate your way
through this history. Maar zonder de New York Times kun je niet navigeren in deze geschiedenis die nu plaatsvindt. Without the help of the Guardian, Zonder de hulp van The Guardian we won't be able to have our footsteps guided properly. kunnen we niet onze voeten veilig neerzetten. Having said all of that, Als ik dit alles heb gezegd, I think this is the opportune moment denk ik dat dit het juiste moment is to go back in some of those old studies, om terug te gaan in sommige van die oude studies, dust the brush off them, het stof ervan af te vegen and re-look at them en ze opnieuw te bekijken. in the light of the events that are happening today. In het licht van de gebeurtenissen die er vandaag plaatsvinden. Because when those studies were done, maybe 6 years ago, Want toen deze studies werden gegeven, dat kan al 6 jaar geleden zijn, they were pointing to this very time in which we're living. So we know the fulfillment. wezen ze naar deze tijd waarin we nu leven. Dus we weten dat de vervulling hiervan. But just because we're living in this history doesn't mean we understand what's going on. Maar juist alleen maar omdat we in deze geschiedenis leven, deze tijd leven, weten we niet precies wat er aan de hand is. Attests to that, what proves that point, En wat dat, en dit is wat dat is bewijst. vast swathes, vast numbers in this movement are still waiting. Is dat veel mensen in deze beweging nog steeds aan het wachten zijn. Op wat zijn we aan het wachten? It was my question yesterday. Dat was mijn vraag gisteren. We're waiting for the Levites. We wachten op de Levieten. Now I asked people to give me some feedback of why they think the Levites haven't come in. En ik heb mensen gevraagd me feedback te geven waarom zij denken dat de Levieten nog niet binnen zijn gekomen. And I got, what I want to do is I want to group the answers. I got a number of them into 3 categories. En ik wil graag de antwoorden die ik heb gekregen, ik heb er best wel veel gekregen, in 3 groepen verdelen. There is some overlap. En er zit wat overlap tussen. One of the 3 was the one that I offered. Eén van de 3 groepen is degene die ik eigenlijk al vertelde. We're a spiritual movement. We zijn een geestelijke beweging. Spiritual things must be spiritually understood. Dus geestelijke dingen moeten geestelijk worden begrepen. Now, even though I said, don't give me any negative answers. En hoewel ik heb gezegd, geef me geen negatieve antwoorden. I got them. Heb ik ze toch gekregen. But people cloak them in nice language. Maar mensen hebben ze in mooie taal verwoord. Someone suggested, maybe we're wrong. There are no priests, Levites or Nethinims. Iemand zei, misschien hebben we het wel fout. Er zijn geen priesters, levieten en tempeldienaren. But I already said yesterday that we have not made any mistakes. Maar ik heb gisteren al gezegd dat we geen fouten hebben gemaakt. Acts 27 demonstrates that. Handelingen 27 laat dat zien. So that was one category. We've done something wrong. Dat was ook 1 categorie. We hebben toch iets fout gedaan. We're still in our sins. We zitten nog steeds in onze zonde. We're not ready. We're not fit. We zijn nog niet klaar. So there was another set of answers. En er was nog een set van antwoorden. And I want to call this progressiveness. The progressives. En ik wil dat de progressieven noemen. They said, Zij zeiden, just hold on a little longer because they're going to come in soon. hou nog een beetje vol, want ze komen echt snel eraan. The reason they're not here is because we need a bit more time. De reden dat ze hier niet zijn, is omdat we nog een beetje meer tijd nodig hebben. Now, I want to challenge that view too. Ik
wil die gedachte ook uitdagen. We don't have any time. We hebben helemaal geen tijd meer. The work has been done. Het werk is al gedaan. The line of the Levites is rapidly coming to its completion. En de lijn van de Levieten komt echt snel tot zijn einde. The Sunday law is upon us. En de zondagswet staat voor de deur. How do I know? Hoe weet ik dat? Because the prophets are declaring it to be so. Omdat de profeten verklaren dat dat zo is. Read the newspapers. Lees de kranten. The future is already being discussed in the events of today. De toekomst wordt al besproken in de gebeurtenissen van vandaag. So we know the Sunday law cannot be far away. Dus we weten dat de zondagswet niet ver weg meer kan zijn. So the third answer Het derde antwoord was that things won't appear as we're expecting them to be. dat dingen niet zo lijken te zijn als zoals we verwachten dat ze zouden zijn. So that's obvious because they're not here. Dat is zeer duidelijk, want ze zijn hier niet. So somewhere in our modeling, we have got a wrong concept of what the end of the world will look like. Dus ergens in ons model hebben we een verkeerd beeld van hoe het einde van de wereld eruit zal zien. I want to read a Spirit of Prophecy quote. Ik wil graag een citaat uit de Geest der Profetie lezen. It's from the Great Controversy, if you can begin to get to that book. Het is van het Grote Conflict. So we're in the Great Controversy, Grote Conflict. and it's page 588, paragraph 1. 588, paragraaf 1. I've put it on the Zoom forum for translators. Ik heb het op de Zoom gezet voor de vertalers. So I'm going to begin reading. I'll read the whole paragraph, and then it'll give the translators time to locate it and read after me. Ik ga beginnen. Ik zal de hele Through the two paragraaf great lezen. errors, the immortality of the soul and Sunday sacredness, Satan will bring the people under his deceptions. While the former lays the foundation of spiritualism, the latter creates a bond of sympathy with Rome. The Protestants of the United States will be foremost in stretching their hands across the gulf to grasp the hand of spiritualism. They will reach over the abyss to clasp their hands with the Roman power. Under the influence of this threefold union, this country will follow in the steps of Rome in trampling on the rights of conscience. Right, Controversy 588, paragraph 1. Door de twee grote dwalingen, de onsterfelijkheid van de ziel en de zondagse heiligheid, zal Satan het volk onder zijn bedriegerijen brengen, onder zijn dwaling brengen. Terwijl de eerste de basis legt voor spiritualisme, schept de tweede een band van sympathie met Rome. De protestanten van de Verenigde Staten zullen de eerste zijn om hun handen over de kloof uit te strekken, om de hand van het spiritualisme te grijpen. Zij zullen over de afgrond reiken om de hand van de Roomse macht vast te houden. En onder invloed van deze drievoudige vereniging zal dit land in de voetstappen van Rome treden, bij het vertrappen van de rechten van het geweten. So I mentioned before that I did a study on journalists being prophets.
Ik heb eerder al genoemd dat ik een studie heb gedaan waarin ik heb beschreven dat journalisten profeten zijn. And my good friend has just told me that that was done in a Brazilian camp meeting in 2020. En een goede vriend van mij heeft net gezegd dat dat gedaan werd op de Braziliaanse campmeeting in 2020. Which I think was in February of that year. Februari 2020. So, the great controversy quote. Het citaat uit het grote conflict. Speaks about a threefold union. Spreekt over een drievoudige vereniging. I want to read another quote now. Ik wil nog een citaat lezen. And this is taken from Testimonies to the Church, volume 9. Het komt uit Getuigenissen aan de Kerk, band 9. I'm going to assume that not every language has this, so I'm going to read this one out step by step. Dus ik ga deze stap voor stap voorlezen, omdat niet elke taal dit heeft. Quoting. The agencies of evil are combining their forces and consolidating. De agentschappen van het kwaad They are strengthening kracht, for the last great crisis. En ze maken zich steeds sterker voor de laatste grote crisis. Great changes are soon to take place in our world. Grote veranderingen gaan snel plaatsvinden in onze wereld. And the final movements will be rapid ones. En de laatste bewegingen zullen snelle zijn. So the reason why I have quoted these two passages from the Spirit of Prophecy. De reden waarom ik deze twee citaten van de geest der profetie aanhaal, is because it speaks about three entities, three powers coming together. Is omdat het spreekt over drie entiteiten die zich verenigen. Drie machten. They're consolidating, which means packing together and combining. Ze consolideren, dus dat betekent ze komen echt samen en combineren samen. Combining, joining forces and coming really close so they become a single unit. Dus ze komen echt samen en ze worden daardoor sterker om één eenheid te zijn. This is present tense. Dit is wat er nu gebeurt. And they're doing this in preparation. En ze doen dit als voorbereiding. And by coming together, they become stronger. En door samen te komen, worden ze sterker. In unity, they find strength. In eenheid vinden ze kracht. And they're strengthening themselves for the last crisis. En ze maken zich sterk voor de laatste grote crisis. If you look contextually, this is talking about the Sunday law period into the time of trouble. Als je deze citaten in hun context zet, dan gaat het over de zondagswettijd tot aan de He says great changes tijd der will take benauwdheid. place. En Ellen White schrijft dat grote veranderingen zullen plaatsvinden. And then it says the final movements will be rapid. En de laatste bewegingen, laatste stappen zullen snel zijn. There will be an information overload. Er zal een overload aan informatie zijn. Veel informatie. If you review the amount of information that Elder Tess has shared over the last 4 years. Als je terugkijkt naar de informatie die Ouderling Tess heeft gedeeld in de laatste 4 jaar. From the midnight cry to today. Vanaf de middernachtsroep tot vandaag. Not just the quantity, but the scope of her studies are vast. Niet alleen de kwantiteit, maar ook de breedte van haar studies zijn gigantisch. And it's all happening in rapid succession. En het gebeurt allemaal heel snel na elkaar. I want to suggest. Ik wil voorstellen. If we're waiting for the Levites to come and think it's going to happen soon.
Dat als wij wachten tot de levieten gaan komen en we denken dat dat snel zal gebeuren, because the Sunday law is distant, want de zondagswet, dat duurt nog even, I just want to say that is wrong. dan wil ik zeggen dat dat verkeerd is. And I say that in a strong fashion. It's wrong to hold that view. Ik zeg dat vrij hard. Het is fout om dat idee te hebben. Groot conflict. Ellen White speaks about two great errors. In de grote conflict spreekt Ellen White over twee grote dwalingen, twee grote fouten. Immortality of the soul De onsterfelijkheid and van de Sunday ziel sacredness. en de zondagse heiligheid. She attributes the former, immortality, En de eerste, de onsterfelijkheid van de ziel, with an ideology or a doctrine of what she calls spiritualism. dat verbindt ze aan wat zij noemt spiritualisme. And then she speaks about Sunday. En dan spreekt ze over de zondag. And she identifies that as the connecting link with Catholicism. En ze zegt dat is de verbindende, dat is de verbinding The focus of met attention Katholicisme. is, she says the Protestants of America, but I'm going to say Protestant America. Zij legt de focus op de protestanten van Amerika, maar ik zeg het protestantse Amerika. The Protestants take the initiative. De protestanten nemen het initiatief. And the initiative is that they're going to join with spiritualism and join with the papacy. En het initiatief is dat ze zich verenigen met spiritualisme en met het pausdom. And they can't do that. En dat kunnen ze niet doen. Because there's a gulf between one and there's an abyss with the other. Want er is een kloof met de ene en een kloof met de ander. Both words are in the passage. Een kloof en een afgrond met de ander. So there's a gulf and there's an abyss so that they can't come together. Er is dus een kloof en een afgrond waardoor ze niet samen kunnen komen. But the Protestants, by stretching out their hands, are able to bridge that gulf. Maar de protestanten, door hun handen uit te strekken, zijn in staat om een soort van brug over die kloof of afgrond te maken. So we know that the issue of Sunday is not the driver to bring them together at the end of the world. We weten nu dat het issue zondag niet hetgene is wat ze zal verbinden aan het einde van de wereld. We know that for that dispensation in which Ellen White writes, it was okay. We weten dat in de dispensatie waarin Ellen White dit schreef, dat dat wel juist was. But we're living in a different world. Maar we leven nu in een andere wereld. A new reform line. Een nieuwe hervormingslijn. And the dynamics between the relationship of the United States, the Protestants, and the Roman power is different. En de dynamiek tussen de Verenigde Staten aan de ene kant en het pausdom aan de andere kant is totaal anders. There's something else that brings them together. Er is iets anders wat hen samenbrengt. So what I want to suggest Wat ik wil voorstellen is the thing that brings all of these three parties together hetgene wat al deze drie partijen samenbrengt is not Sunday, is niet de zondag and it's not the immortality of the soul. These are not New Age people. en het is niet de onsterfelijkheid van de ziel. Dit zijn geen New Age mensen. This is language and imagery that's borrowed from the Bible. Dit is taal en beelden die uit de Bijbel worden geleend. Straight from the book of Genesis. Uit het boek Genesis.
God rested on the Sabbath, not Sunday. God rustte op de Sabbat en niet op de zondag. And the serpent deceives God's children by speaking about the immortality of the soul. En de slang verleidt het mensenpaar door te spreken over de onsterfelijkheid van de ziel. Both of these two elements have a common theme. Beide deze elementen hebben In the eenzelfde language thema. of Genesis, it's the following. In de taal van Genesis is het volgende. Ye shall be as gods. Jullie zullen zijn als goden. You shall be gods. Je zult goden zijn. You can do things your way. You're in control. You're in charge of your lives. En je kunt dingen doen zoals jij het wilt. Jij hebt de controle over je leven. So today, Vandaag, the thing that joins them together, if you look at what's happening in the world, is hetgene wat ze verbindt als je kijkt in de wereld. is a word that we use frequently now in the movement. Is een woord dat we vaak gebruiken nu in de beweging. What binds these three groups together is a common factor or a common worldview. Hetgeen wat deze drie entiteiten met elkaar, deze drie partijen met elkaar verbindt, is een gezamenlijke factor of een gezamenlijk Spiritualism, wereldbeeld. Protestantism and Catholicism. Spiritisme, Protestantisme en In the Katholicisme. Bible, the imagery is different, but they're the same groups. In de Bijbel is het beeld daarvan wat anders weergegeven, maar het zijn dezelfde groepen. The dragon, the false prophet, and the beast. De draak, de valse profeet en het beest. And we all know the answer to my question. En we weten allemaal het antwoord op mijn vraag. The way they're able to bridge this gap De manier waarop zij deze kloof and it's weten the te Protestants overbruggen, that at the center of all of this, waarbij de protestanten echt het centrum zijn hiervan, is that they all share the same culture. is dat ze allemaal dezelfde cultuur delen. That's the word we use, culture. En dat is het woord dat we vaak gebruiken, cultuur. I'll phrase it a different way. Ik zeg het op een andere manier. Their worldviews are so similar that they overlap. Hun blik op de wereld is er komt zoveel overeen dat het Now, there overlapt. are always going to be differences, otherwise there wouldn't be three groups. Er zijn altijd verschillen, anders zouden het geen drie groepen zijn. But their forces have been combined and they have consolidated, become one. Maar hun krachten zijn vereend en ze zijn één geworden. They have one mind, as the Bible says. Ze hebben één gedachte. We use the word culture or worldview. En wij gebruiken het woord cultuur of wereld. We can speak blik. of the patriarchal system. We kunnen spreken over het patriarchale systeem. The evidence has been clearly laid out in the studies that Elder Tess has done. Het bewijs is duidelijk neergelegd in de studies die Ouderling Tess heeft gedaan. What joins those three powers together Hetgene wat die drie machten is bij they elkaar laat all have a komen, patriarchal worldview. is dat ze alle drie een patriarchaal wereldbeeld hebben. Men at the top, women at the bottom. Man aan de macht, vrouwen onderaan. The older are preferred before the younger. En de ouderen worden boven de jongeren gezet. Racism is part of this patriarchal hierarchy. En racisme is ook deel van deze patriarchale hiërarchie. You get
alpha males, the top males, and all the males underneath them. Je hebt de alfa mannen, de beste mannen en alle mannen die daaronder komen. Are you all familiar with the concept of the alpha male? Zijn we allemaal bekend met het concept alfa mannen? It's an ugly model. I hope we all recognize that. Dat is echt een vreselijk slecht model en ik hoop dat we dat allemaal inzien. But I want to remind us Maar ik wil ons eraan herinneren that when you speak to a man who is older than you, dat als we spreken tegen een man die ouder is dan jij, that has no blood family ties to you, die geen familie van je is, when you, in the name of respect, als jij uit de naam van respect, I'm not sure if you have this word in your language or you know what it means, but you pay deference to the older man. Als jij dan, If you don't have the word, it doesn't matter. als jij dan eerbied voor deze man toont, You're submissive to him. Je bent ondergeschikt aan hem, je schikt je onder. And you acknowledge that by calling that man your uncle. En als je dat laat zien door deze man jouw oom te noemen, Or elder. of ouderling, When you participate in that culture, en als jij aan deze cultuur meedoet, you're holding on with both hands to the patriarchal system. dan hou je met beide handen het patriarchale systeem vast. And you cannot escape the condemnation of that fact. En dan kun je niet ontsnappen aan de veroordeling van dat feit. By calling that man's wife auntie. Door zijn vrouw dan tante te noemen. That's not equality. That's a hierarchical, patriarchal system. Dat is geen gelijkheid. Dat is een hiërarchisch patriarchaal systeem. When we go to an older person and we call them elder. Als wij naar een oudere persoon toe gaan en we noemen diegene ouderling. Not because of their position in the church, but because their position in society. Niet vanwege hun positie in de kerk, maar vanwege hun positie in de samenleving. We are participating and acknowledging the patriarchal system. Dan doen wij mee en erkennen het patriarchale systeem. And we're part of this threefold union. En dan zijn wij onderdeel van de drievoudige vereniging. You could go to the home of any one of those three people. Je kan naar het huis van één van deze drie mensen gaan. An atheist, Een atheïst, a Protestant or a Catholic. een protestant of een katholiek. And their homes would be the same. They would operate in the same way. En hun huis is hetzelfde. Ze doen de dingen op eenzelfde manier. Now, if you were to ask those people, Als je die mensen zou vragen, the three groups, de drie groepen, ask a Catholic who's being honest with you. vraag een katholiek die eerlijk is tegen jou. If you already acknowledge and see in your mind that they have joined forces. Als je al hebt erkend dat zij hun krachten hebben gebundeld. Ask them the following question. Vraag ze dan de volgende vraag. Stel ze dan de volgende vraag. Is there salvation in atheism? Is er redding in atheïsme? Is there salvation in Protestantism? Is er redding te vinden in protestantisme? And if they're not being politically correct, they will tell you, of course there isn't. En als ze niet politiek correct zijn, dan zullen ze natuurlijk zeggen, natuurlijk is dat er niet. There's only salvation in Catholicism. Er is alleen redding te vinden in het katholicisme. Ask an atheist. Vraag het een atheïst.
you know that I'll use the word dislike or disagree with Protestants and Catholics because they do not believe in God. Je weet dat zij het niet eens zijn met protestanten en katholieken, want ze geloven niet in een God. And the Protestants will say atheists are lost. En een protestant zal zeggen, atheïsten zijn verloren. And they don't agree with all of the pageantry and the errors of Catholicism. En ze zijn het niet eens met alle afgoderij binnen het So my katholicisme. simple question, Dus mijn simpele vraag is, are these three groups friends? zijn deze drie groepen vrienden? Do they like one another? Vinden ze elkaar aardig? Do they believe in one another? Geloven ze in elkaar? Do they uphold the views of one another? Hebben ze dezelfde ideeën als de anderen? And the simple answer to all of those questions is no. En het simpele antwoord op al deze vragen is nee. They hold the other groups in contempt. Ze vinden de andere groepen dat die het niet juist hebben. So they're not friends at all. Dus ze zijn echt geen vrienden van elkaar. Ze hebben minachting voor de ander. So either these passages are untrue, Dus of deze passages die we gelezen hebben zijn niet waar, or we're not in that history and it's about to happen in the future, of we zijn niet in deze geschiedenis en het gaat nog in de toekomst zich afspelen, or our understanding of what this combining and consolidation will look like is wrong. of ons idee van hoe dit samenkomen, hun krachten bundelen van deze drie groepen Now, it's gaat not a gebeuren, is coincidence verkeerd. that there are three entities. We weten dat er drie entiteiten zijn. Because on the board, there are also three entities Want op het bord staan er ook drie entiteiten. that will all combine, Die alle samen zullen komen. that will all consolidate, Die zullen consolideren. and that will strengthen themselves for the last great crisis. En die samen krachtig zullen worden voor de laatste grote crisis. And there is a gulf and an abyss between them. En er is een kloof en een afgrond tussen hen. So if you just take the parallel, I'm going to call it of the external, Dus als jij de parallel van het externe neemt with the internal met het interne vergelijkt, and compare them, dus vergelijkt, you can begin to see what is going to happen with the relationship between these three groups. dan kun je zien wat er zal gaan gebeuren met de relatie van deze drie groepen. You're not going to get a Sunday service at a Protestant church Je gaat geen zondagsviering in een protestantse kerk vinden. and all these atheists are going to pour in through the door and sit down and listen. En dan en dat al de atheïsten dan door de deur binnenkomen en gaan zitten en luisteren. What binds them together is their worldview. Wat hen samenbindt is hun wereldbeeld. But they're all doing their own thing in their own way. Maar ze doen allemaal hun eigen ding op hun eigen manier. And I'm suggesting it's the same with these groups. En ik stel voor dat het hetzelfde is met deze drie groepen. This idea that they're all going to pour into our fellowships and our numbers are going to swell and it's all going to look rosy and beautiful, I believe is wrong. Het concept dat ze allemaal bij ons binnen zullen komen, dat we een mooie grote groep gaan worden en alles is rooskleurig, dat idee is fout. What brings these people together is their culture, Wat deze drie groepen samenbrengt is hun cultuur, their worldview. hun wereldbeeld. Now, culture is a big subject. En cultuur is een groot onderwerp. And there are many things that we, culturally speaking, would not agree with.
En er zijn veel dingen, cultureel gesproken, waar we het niet mee eens zullen zijn met I'm elkaar. speaking about the priests, Levites, and Nethinims. En ik spreek dan over de priesters, de levieten en de tempeldienaren. But I'm suggesting Maar ik stel voor that as they see the events unfolding, dat als zij de gebeurtenissen zich zien ontvouwen, the three groups are seeing things in the same way. dan zien die drie groepen het op dezelfde manier. You already know that. Dat weet je al. 99.9% of all of those prophets 99,9% van al deze profeten are in the world. zijn in de wereld. They're not in the church. Ze zitten niet in de kerk. They're not even Adventists. Ze zijn niet eens Adventisten. Nem são adventistas. And they see things exactly the same way as we do. En ze zien deze Ja, dingen precies. precies hetzelfde zoals wij het zien. We have a symbiotic relationship, We hebben een symbiose. but we live very different and separate lives. Maar we leven heel anders. En een heel ander If we can leven. see that with the priests and the Nethinims, the Levites won't be any different. En als we dat zien bij de priesters en de tempeldienaren, dan zal het niet anders zijn bij de levieten. I'm not condoning bad behavior. En dat betekent dus niet dat ik slecht gedrag goedkeur. I'm not saying it's okay to hold on to wrong ideas. En ik zeg niet dat het goed is om vast te houden aan verkeerde ideeën. I'm not saying there's safety in rejecting the midnight cry message. En ik zeg niet dat er veiligheid is in het afwijzen van de middernachtsroep. These are all a death sentence for the individual. Dit is allemaal een doodsoordeel voor de But individuen. this is the movement of success. Maar dit is een beweging van succes. Now, you may not believe it, Je wil het misschien niet geloven, but the individual members in this movement maar de individuele leden van deze beweging are not worse today than they were yesterday, last year, or 5 years ago. zijn niet erger dan gisteren, vorig jaar of 5 jaar geleden. Besides those who are growing, Naast degenen die groeien, the others are just stagnating. We're as bad as we've always been. zijn er anderen waarbij de groei stagneert. We zijn net zo slecht als we altijd al Because we zijn understand geweest. the sinfulness of sin, people look worse than they did in the past. Maar omdat we de zondigheid van zonde inzien, zien mensen er slechter uit dan in het verleden. One thing the story of Acts 27 teaches us clearly Eén ding wat het verhaal van Handelingen 27 ons duidelijk leert, is the distinction between the institution and the individual. is het verschil tussen het instituut en het individu. And the story of the priests, En, the priests are an institution. It's the Church of God. en de priesters zijn een instituut, het is de kerk van God. So whilst individuals are failing, Dus hoewel individuen aan het falen zijn, both men and women in our movement, zowel mannen als vrouwen in onze beweging, it doesn't mean that the movement is in a failure. betekent dat niet dat de beweging faalt. And it doesn't mean we're not getting Levites joining us because we are in sin. En het betekent ook niet dat er geen levieten komen, omdat wij in zonde zitten. So I just wanted to lay out that argument, which is my response or my answer to why there are no Levites. Ik wilde alleen maar even mijn argument laten horen waarom ik denk dat er geen levieten zijn. Things will look very different. De dingen zullen er heel anders uitzien. I'll give us a really simple example. Ik heb ons een heel eenvoudig
voorbeeld gegeven. Why was 1884 such an important year? Of ik geef ons een heel eenvoudig voorbeeld. Waarom was 1844 zo'n belangrijk jaar? You ask two people that question. Als je twee mensen die vraag stelt, And depending on who they are, you will get a different answer. en afhankelijk van wie ze zijn, krijg je een verschillend antwoord. You could be in this movement from 1989 to 2018. Je kon in deze beweging zijn vanaf 1989 tot 2018. I think that's 29 years, if my math is right. Als ik goed gerekend heb, dan is dat 29 jaar. And ask any priest, why is 1844 so important? En als je elke priester had gevraagd, waarom is 1844 zo belangrijk? And they'll tell you, Dan zeggen ze je, October 22nd. 22 oktober. They'll tell you that was going to be the close of probation. The second advent was going to happen. Dat is de sluiting van de genadetijd. Daar zou de tweede wederkomst van Christus zijn. The Day of Atonement. De verzoeningsdag. But if you ask another person, Maar als je iemand anders het zou vragen, they will tell you dan zullen zij je zeggen, 1844 was perhaps the pivotal moment in American history. dan zouden zij je zeggen dat 1844 een belangrijke gebeurtenis is in the 19th century. Een doorslaggevend moment in de Because there Amerikaanse is an geschiedenis. election that year. Want And er is that een, changes the course or the direction that America is going to head. want er is een verkiezing in dat jaar en die ging beslissen welke weg Amerika echt inging. And if you're in the daarna. movement for those 29 years, you would have heard nobody speaking about the US election of 1844 and its significance. En als je in de beweging was tot 2018, dan zou je niemand hebben gehoord over 1844 en het belang van de verkiezing dat jaar. And what you may not be aware of, En waar je misschien niet van op de hoogte bent, but it's obvious when you think about it, maar het is duidelijk als je erover nadenkt. the Millerites knew an election was happening in November, 1 month after they said Christ was about to return. Dat de Millerieten die wisten dat er een verkiezing was in november, 1 maand nadat Christus zou terugkomen. Not literally a month, it's just October to November, 1 month. Niet letterlijk 1 maand, het is gewoon oktober en november. And what was their argument? En wat was hun argument? You can ignore the election because it's not going to happen. Je kan de verkiezing helemaal ignoreren, want het The world is gaat toch going niet to gebeuren. end before the election comes, so we don't have to worry about it. De wereld loopt op zijn einde voordat de verkiezing komt, dus we hoeven er helemaal niet mee bezig te zijn. So there has been an enormous change in the views and understanding that this movement has of end time prophecy. Dus er is een enorme verandering heeft er plaatsgevonden in de manier waarop wij nadenken over de We're laatste not a movement gebeurtenissen. of failure. En we zijn geen beweging van falen, mislukking. And even though there are individuals in this movement who are not accepting the midnight cry message, En ook al zijn er in deze beweging individuen die de middernachtsroep niet aannemen, it doesn't negate the machinery of prophecy. dan ontkent dat God's niet de will machine van profetie. Gods wil zal gedaan worden. As is Satan's. Zoals ook Satans And wil the gedaan wordt. forces of good and evil are consolidating. En de krachten van goed en kwaad The priests, Levites, and even the Nethinims komen today samen. are joining forces. Dus de krachten van de priesters, de levieten en de tempeldienaren, die verenigen zich nu. They're coming together. Ze komen samen. Now, I want to just say something. It's a random thought, but it should be obvious to us.
Ik wil nu iets zeggen, en dat is zomaar een gedachte, maar hij zou duidelijk moeten zijn voor ons. If we're in the agitation of the Sunday law, Als we in de agitatie van de zondagswet zitten, that means the events in the world are agitating that subject. dat betekent dat de gebeurtenissen in de wereld dat And the onderwerp prophets of God agiteren. are commenting on it En de profeten van God geven daar commentaar op, externally and internally. extern en intern. Then we know that Dan weten one of wij, those three groups, the Protestants, dat een van die drie groepen, de protestanten, who combine forces with spiritualism and Catholicism, die hun krachten verenigen met spiritisme en katholicisme, because they have the same worldview, omdat ze hetzelfde wereldbeeld hebben. that means by the Sunday law, they will have come together. Dan is het zo dat bij de zondagswet zijn ze samengekomen. And when they come together and there will be a Sunday law, En als ze samenkomen en er komt een zondagswet, what we must know is the following: wat we dan moeten weten is het volgende. that they will be in power Dat zij macht zullen hebben in the United States. in de Verenigde Staten. Spiritualism, Protestantism, and Catholicism will be in power because that's the only way they can enforce the Sunday law. Spiritisme, Protestantisme en Katholicisme zullen aan de macht zijn, want het is de enige manier waarop ze de zondagswet tot stand kunnen brengen. Ertoe kunnen dwingen. You must all know that I'm using the word Sunday law symbolically, of course. There will not be a law all about Sunday. Jullie weten allemaal dat ik de zondagswet het woord symbolisch gebruik. Er zal niet een zondag en geen wet zijn. The issue is being agitated now. Het onderwerp, dat wordt nu al opgeschud, geagiteerd. Both in the wider society, Zowel in de brede samenleving, across the world, over de hele wereld, particularly in America, vooral in Amerika, and the midterm elections en de tussentijdse verkiezingen, midterm verkiezingen, are a component of this story. zijn een onderdeel van dit verhaal. And so what I'm saying, En wat ik dus zeg, that in the Sunday law history, is dat er in de zondagswetgeschiedenis, we know that the Republican Party has to be in power. dan weten we dat de Republikeinse partij de macht moet hebben. This is not speculation. We already have enough information to demonstrate that. Dat is geen speculatie. We hebben al genoeg bewijs om dat te demonstreren. They already had a dry run, a practice earlier. Ze hebben al een oefening gehad voorheen. The presidency of Donald Trump was a practice run for the real thing. Het presidentschap van Donald Trump was eigenlijk een soort van oefening voor het echte. Wat gaat We know that komen. the Democrats are in power at the moment. Op het moment zijn de Democraten aan de macht. So there has to be a transfer of power. Dus er moet nog een verandering of een overdracht van macht zijn. The transfer of power happens every 4 years in the United States. En die overdracht van macht vindt elke 4 jaar plaats in de Verenigde Staten. So you know it either has to happen in 2 years or 6 years. Dus je weet dat dat ofwel over 2 of over 6 jaar moet gebeuren. We can glean all of this from the agitation and from those inspired passages that we've read. En dit kunnen we allemaal trekken uit het geïnspireerde woord van de passages die we hebben gelezen. In the line of the priests, en van de Levites, and agitatie. Nephilims. En we kunnen het ook zien in de lijnen van de priesters, de levieten en de tempeldienaren.
We're in this history We zitten in deze geschiedenis and we can see the experience of the Levites and the Nethinims. en we kunnen kijken naar de ervaring van de Levieten en de And we tempeldienaren. are combining and consolidating our forces En we zijn onze krachten aan het on the verenigen. test. Over de test. We are combining our forces and strengthening. Over de test, waar het over gaat, zijn we onze krachten aan het I verenigen. don't believe we're going to be coming together in the way that many of us are expecting. En ik denk niet dat we samen gaan komen zoals velen van ons verwachten. So we've come to the end of our study, Zo, we komen aan het einde nu van onze studie. and there was still at least 1 or 2 points more that I wanted to bring up in the story of Acts 27. Er waren eigenlijk nog 1 of 2 punten die ik wilde noemen in de studie van Handelingen 27. So if I and you can hold on to our thoughts Dus als ik en jullie kunnen vasthouden aan onze gedachten, until we meet again together, totdat we elkaar weer ontmoeten. and if I can remember the trajectory that I'm going down, the next time I present, I'll try to continue this study. En als ik vast kan houden aan de gevolgtrekkingen die ik heb in mijn studie, dan ga ik de volgende keer in mijn studie weer proberen verder te gaan op dit onderwerp. Als je een lijn kan vasthouden. Let's close with a word of prayer. Laten we afsluiten met een woord van gebed. Holy God, we thank you. Heilige God, we danken u. I thank you. Ik dank u. As we come together as your people, Als wij samenkomen als uw volk, as an institution, als een instituut, we also come as individuals. dan komen we ook als individuen samen. Individually, may each of us examine our lives Mogen we allemaal individueel ons leven bekijken. understand the test that is not only before us, but is present with us. Waarbij we nadenken over de test die niet alleen voor ons ligt, maar die ook nu al onder ons The plaatsvindt. test of patriarchy. Een test van patriarchisme. May each of us consecrate ourselves Mag een ieder van ons zich heiligen. to understand the finer points, En zich eraan wijden om de laatste the of what this message means. punten, de details van wat deze boodschap betekent te snappen. So that we might reform our lives Zodat we onze levens hervormen. as a body of people. Als een groep mensen We all pray together bidden we samen. and we want to uplift Elder Tess to you. En we willen Ouderling Tess aan u opdragen. We ask that you would guide and bless her, We vragen u dat u haar wilt leiden en zegenen. and that you would strengthen her En dat u haar kracht geeft. physically, mentally, and spiritually. Fysiek, mentaal en geestelijk. As she sees events unfolding in the world, Zoals zij de gebeurtenissen zich ontvouwen in de as wereld. we do, Zoals wij dat doen. may she be comforted Mag ze dan getroost worden. in the knowledge that there are people in your movement who are understanding and preparing. In het zien dat er mensen in uw beweging zijn die dit begrijpen en And we zich thank you voorbereiden. that not only are the priests
getting ready, En we danken u dat niet alleen de priesters zich voorbereiden, but in their own way, in their own experience, maar op hun eigen manier, door hun eigen so ervaringen, the Levites and Nethinims. zo ook de levieten en de tempeldienaren. We thank you for the story of Acts 27. We danken u voor het verhaal van Handelingen 27. In Jesus' name, amen. In Jezus' naam. Amen. I want to thank you, each of you. Je voudrais Ik wil vous jullie allemaal remercier tous. bedanken. It's been a real blessing seeing faces and fellowshipping with you. Het is een C'était zegen vraiment geweest un om gezichten te réel, zien en tijd met elkaar door te une brengen. bénédiction d'adorer ensemble.